Ik sta hier met Laurens Evans, fractievoorzitter van de Socialistische Partij Amsterdam. Hij was bij ons in de uitzending over de Hells Angels en de bedrijven op de Winkelbachweg. Wat is er sindsdien gebeurd? Nou, ik heb aan de wethouder van Economische Zaken gevraagd of zij het niet mogelijk wilde maken dat de bedrijven daar konden blijven staan zolang er nog niet gebouwd wordt. Dus er niet nieuwe bouwplannen zijn concreet. Ik kreeg daar helaas een heel erg teleurstellend antwoord op. Ze gaf aan dat haar collega erover ging, haar collega van ruimtelijke ordening. En dat is al aan de ene kant teleurstellend, want ze laat dus wat dat betreft die ondernemer ziet ze niet als iets waar ze het voor op moet nemen. Maar aan de andere kant zei ze ook, we hebben nu eindelijk die plannen rond. En nou willen we het ook zo snel mogelijk verder door laten gaan. Nou, dus eigenlijk geeft zij aan deze ondernemers, als jullie nu moeten wijken voor een brakenliggend terrein, vind ik het best. Daar denken wij minder eenvoudig over. Alleen in dit concrete geval wordt er dus helemaal niets gedaan en wordt er niets opgelost. Hey, en hoe lang mag dat terrein nu braak liggen dan? Dat terrein mag in principe heel lang braak liggen. Dat is ook het grote probleem. Dat zo'n terrein veel te lang braak kan liggen. En er liggen ook heel veel terreinen, ook in Oost, waar dit ook ligt, er liggen al heel veel terreinen braak. En wij vrezen dus dat het met dit terrein weer gaat gebeuren. En daarom denken we dat het de verkeerde gang van zaken is om nu niet die ondernemers al weg te halen. Nou, er zijn nog wel een paar mogelijkheden dat er een aantal juridische oplossingen zitten. Maar vanuit de politiek geeft het stadsbestuur dus heel duidelijk aan, wij willen eigenlijk niks voor deze mensen doen. Hey, en de andere partijen die willen jou daar niet in steunen? Vanuit de andere partijen was het stil. Dus ja, ze steunen het college niet, ze steunen ons niet. Maar zolang wij geen steun krijgen, met de 3 van de 45 zetels, komen we nog niet zo heel ver. Oké, dankjewel.